Milo Brokkus. Hallo. Het volgende gedicht heet Sphinx. Vandaag zag ik het, ja, vandaag pas. Je hebt mijn gootstenen volgestort met cement en je bent weggegaan. Je hebt je huis uit mijn straat verwijderd op zoek naar, ja, naar wat eigenlijk? Brokken van je geest die je in de buiken van andere vrouwen hebt laten vallen. Ik probeer je uit te roeien, probeer je uit te bloeden die 10 à 12 keer dat je de rafelige schilfers van je zijn bij mij naar binnen propte. Ondertussen pel jij je van het zoveelste lichaam, de zoveelste vrouw. Zoveel lichamen, zoveel vrouwen. Zoveel lichamen van vrouwen die geen sfinxen zijn, zoals ik. Die jou verwarren met een kindsoldaat. Een slachtoffer zonder schuld aan zijn spoor van verwoesting. Die talloze heilige akkers weet om te ploegen, maar daar nergens zichzelf nog zijn moeder vindt. Een namaakheld die streeft naar, ja, naar wat precies? Doelloze pogingen terug te kruipen in elke schoot die je tegenkomt. Je bent onaf. Niet zoals ik. Jij draagt de grote schuld met je mee dat je ooit verwekt en geboren bent. Uitschot. Een vergissing in het midden van de nacht. Wat kwam je eigenlijk doen, jongetje? Wat zocht jij in mij? Als je eigenlijk naar de weerzinwekkende weerspiegeling van jezelf zou moeten kijken. Ik verslind rotzooi zoals jij. Je bent een fout van de natuur ontstaan in een moedeloze zucht van de tijd. Jij luis, jij bevuilt de wereld en alles rolt weg onder elke stap die je zet. Door jou veranderen zeeën in dode meren en alle gewassen sterven door de plaag die man heet. Toen vrouwen nog vrouwen waren, androgyn en volledig, ze zichzelf nog voort konden planten. Toen ontsnapte hij op een onbewaakt ogenblik een reptiel uit onze lijven. Het kroop onder een steen en werd man. Beroofde ons van ons zaad en sindsdien probeert het reptiel telkens weer terug te kruipen in ons. Maar ik hoef het niet meer. Je hebt niet eens talent voor passie. Ik kom 10 keer klaar tegen die ene treurige poging van jou. Je bent een pik gevolgd door een hoop ellende. En probeer mijn raadsel niet op te lossen als je niet verlost wil worden. Laat me met rust. Ik heb genoeg mannen opgevreten voor de week. Oh, dankjewel.